En daarom denk ik ook dat mijn werk hier uitstekend tot zijn recht zal komen. Omdat ik, ja, mijn werk hoort ook dicht bij de natuur, zeg maar. Ja. Dus ik denk wel dat het heel toepasselijk in deze omgeving is. En we wandelen heerlijk hierdoor Verderliet, maar eigenlijk ben ik wel benieuwd, hoe ben jij eigenlijk bij Verderliet terechtgekomen met je expositie? Nou, ik werd voor een anderhalve maand terug gebeld door een zekere Lonneke Willems van Verderliet. En die vroeg mij of ik iets kon betekenen in een oude acaciaboom die hun hier hadden staan, die dus waar het leven uit was, zeg maar, die dus niet meer groeide, of ik daar iets mee zou kunnen doen. Of ja, en dat is deze boom waar we nu bij staan? Deze boom. Ja. En daar ben ik nu bezig om daar iets, ik ben thuis al iets aan het ontwikkelen wat er terzijnertijd in moet komen. Hoe lang kunnen wij nog genieten van jouw kunstwerken hier bij Verderliet? Tot begin september. Ik ben 3 jaar terug begonnen en toen heb ik een hamer en een beitel aangeschaft en ik heb nooit ergens een opleiding of zo gehad. En dan begin ik en dan kom je erachter dat uiteindelijk dat ook in je vingers zit, zeg maar. Dat je gewoon dat toch ontstaat, zeg maar. Ik heb vroeger ook met klei gewerkt en als ik dan nu met hout werk, dan denk ik me jezus, wat is... Ja, natuurlijk moet je het ook in de vingers hebben met klei. Maar bij klei doe je er iets af of je doet er iets bij. Maar als je een houten werkstuk maakt en je krijgt een stuk hout voor je. Ja, begin maar. Waar is het begin? Hoe moet ik werken? Daar kom je allemaal achter tijdens het proces. Waarom heb ik dit werkstuk gemaakt? Ik heb voor 8 jaar terug heb ik het een keer aan mijn hart gehad. Daarna kreeg je de verwerking en zo gaat het in mijn fantasiewereld van boven. Hoe kan ik dit een plekje geven? Ja. En toen kwam het idee in mijn hoofd van verrek. Als ik nou eens een hart maak. Kijk maar, hier zit zelfs de hoofdader kan hieruit. Als ik nou eens een hart maak. Waar een vuist in knalt, want je krijgt eventjes op je donder, hè? Als dat gebeurt, dan dat is het moment van schrik. Dus bam, dit gebeurt er met je, je wordt echt platgelegd. Maar daarna, dan komt de verwerking en dan heb ik het op deze manier dan uitgebeeld. En uiteindelijk komt het goed, komt alles weer goed. Dus van die hand in een vuist, uiteindelijk naar dit. En in dit stuk, Ellie, in dit stuk, en Piet, in dit stuk zit de emoties, de verwerking. Ja. Maar uiteindelijk wordt het dit. Dus daar ben ik wel trots op dat ik op deze manier, toen was ik het ook helemaal kwijt van, ja. Ja, dus ja. Dit is echt jouw levensverwerking hier in een stukje hout. Ja, in een hoe stukje prachtig hout. Kan dat zijn? Ja, als ik een stuk hout dan zie ik, want ik heb thuis een stuk of 10 stukken liggen, dan weet ik nog niet wat ik ermee ga doen. Maar op het moment dat ik het pak, maar bij deze wist ik het dus wel, van dat moet het worden. Maar dan heb je ook geen tekening, maar dat gaat vanuit je gedachten. Dan creëer je dat, zeg maar. Ja. Vanuit je hart en gevoel. Precies. Wordt het zoiets. Ja. Ik wou een keer een beeld maken en
pak je ook weer een stuk hout en dan denk je, wat moet dat worden? En toen dacht ik, verrek, als ik nog eens probeer een mens die in gedachten is te realiseren. En, maar ja, begin dan maar. Het stuk hout is vierkant of zo. En dan te beginnen, dat valt, ja, waar moet je beginnen? Ja. Maar gaandeweg het proces, en ik heb dat in de winter gemaakt, bij mij achter buiten. Ja, dan begin je en langzamerhand gaat het aan ontstaan. Maar bij dit beeld, daarom wil ik je ook een hele kleine toelichting bij geven. Ja. Ik wist niet dat ik zover in de kunst kon komen dat ik dit kon realiseren. Ik heb oren gemaakt. Ik had me never nooit leven is echt. Gemaakt. Ja. Ja. En dit is in feite je eerste oor wat je maakt van hout. Dat was het eerste oor, ja. Natuurlijk ben je er dan wel eventjes mee bezig een paar weken, maar het ontstaat. En zo is het eigenlijk met het hele werk, zeg maar. De mond, de ogen. Het is een soort levens-echt gezicht, zeg maar. En ja. Ik wist niet dat ik dat in mij had. En daar heb je het weer. Dus door te beginnen, als je nergens aan begint, kom je nergens. Maar door het toch ermee bezig te gaan zijn, ontdek je dat dat zelfs in je vingers zit. En natuurlijk, ik heb er geen slapeloze nachten van gehad, maar dat je wel af en toe denkt van, Jezus, kan ik dit? Maar dan moet je ook niet te veel nadenken, want dan lukt het niet meer. Ja. Maar het is mij wel gelukt en daarom ben ik ook zo trots op hem. Ja. En die heb ik normaliter in de kamer staan bij mij. En iedere avond als ik naar bed ga, dan strijk ik hem ergens over zijn kruintje voordat ik ga liggen. Want dat is ook het mooie van dit werkstuk, Ellie. De kruin, daar kwam ik ook achter toen ik het aan het maken was. Die zit precies op zijn hoofd. Zie je dat hier op dit puntje? Ja. Zie je dat? De draaiingen van het hout. Ja. Zie je het? Ja, precies. Ja. Is dat toeval of is dat. Waar is het? dat vond ik ook wel mooi bij dit beeld. Ja. Ja. Ik wil nog één dingetje heel graag van je weten, want mensen moeten zelf maar komen kijken wat voor mooie stukken hier staan. Mm-hmm. Maar er is ook een heel groot kunstwerk, Wachten. Ik heb een balk, een gording zeg maar, en die was 5 meter lang. En toen stond die voor me, die balk, en toen dacht ik, ja, wat moet ik hier weer mee? En dan krijg je het verhaal weer. En toen dacht ik, verrek, als ik nou eens allemaal mensfiguren in ga maken. En zo ontstaat het. En toen dacht ik bij mijn eigen, want nou komt de clue. Wachten, zo heet het werkstuk. Wachten doen we eigenlijk veel meer in ons leven als dat we zelf denken. We wachten bij de huisarts, we wachten bij de tandarts, we wachten bij de balie van de supermarkt. We wachten op de trein naar Nijmegen, weet ik het. Als je al die tijd op gaat tellen van wachten, dan zijn we heel wat tijd in ons leven bezig met wachten. En door die mensen, in die balk zitten 22 figuren, die zitten daar. En zoals wij ook bij de wachtkamer van een tandarts of huisarts zitten, wij wachten. Wij wachten tot we aan de beurt zijn. Dus die mensen die zitten te wachten. Dat is het. Dat is het. Ja. En wij wachten nu op mensen die je prachtige kunstwerken komen bekijken hier. En we hopen dat ze er geweldig van genieten, zoals wij zeker gedaan hebben. Dankjewel.